Dit is Radio Atletico met Wiebe Christ. Welkom harkers en sjoggers van Heer. Welkom bij deze speciale aflevering. Wiebe Christ is mijn naam en ik draai het speciaal voor je de allernijste, leukste plaatsjes. Zoals die leuke tja. Dit is de nijste van Volkert Hans. In welke radioprogramma zitten wij nou? Dit is Binnen Zonder Kloppen. Daar heb ik een paar weken waarom heb ik er 400 afleveringen van maken. En dan praat we de oude ronde 8 uur, want Binnen Zonder Kloppen is een programma van 3 uren. En dat is alleen maar op Snijdenmiddag van 12 tot 3. En dat betekent eigenlijk dat we van vroeger al, in 1986, elke snij Burgum reden. Toen in de studio verhuizen naar Leeuwarden. In ieder geval naar Leeuwarden. En hoeveel hier maakt je al radio? Dat doe ik meer dan 24 jaar. Maar ik ben nog meer dan 40 jaar discjockey. En dat had mij dat ik in disco's draaide en buurthuizen. Maar ik bij drive-in shows en zo, onder andere Veronica drive-in show heb ik zitten. En ik heb zelfs 10 hier een horecabedrijf gehad. Dat draai ik dan zelf regelmatig. Maar op radio 24 jaar. Gezelligheid kent geen tijd. Luister zondagmiddag naar Binnen Zonder Kloppen. Doe mee en win speeltegoed met het Radio Roulette spel van Noord Casino Langweer. Elke DJ heeft zeg maar wel zijn eigen signatuur. Wat is nou typisch Wiebe Christ? Wiebe Christ is een van de weinige discjockeys die het mezelf is. Altijd, ik west is, ik draai geen stem, dat doe ik ook het bok weer een belangengesprek of zo. Maar ik verdraai me net, ik ben gewoon mezelf, ik zie ook wel eens dingen verkeerd. Wiebe Christ is mijn naam en ik draai het speciaal voor je de allernijste, leukste plaatsjes. Zoals die leuke tja van Frederik, hoe heet die jongen? Volkert Hans. Volkert Hans, oké. Ja, ik hoor zelf nogal van Doonsje, dus de tja, laten we die eens even doen. Dit is de nijste van Freek Jan. Volkert Hans. Dit is de nijste van Volkert Hans. En doe je dat als hobby of is het jouw werk? Ja, nee, dat is puur hobby. Het heeft me denk ik wel een knap huis kost. Ook al die reiskosten kringen hier, dan moet het een heel verhaal was. Maar zelfs dat kreeg ik me net eerst. En zeker al net de tijd die we erin stussen. Maar ja, goed, hobby's kosten geld. Dus, en dit is een hobby, ja, je zit lekker te roeg en hoop contact met mensen. Je door lauw en een visje in het rijnwetter. Zo is dat. Het is zomer. Op je radio. Dag in dag uit. Voor een goed geluid. Zomerradio. Nou, en dat weet dan weer deze speciale uitsturing op Heer. Ik zou zeggen, oren wieken maar een werkje, want het is altijd gezellig bij Binnen Zonder Kloppen. Heel maart, toen begonnen ze te nestelen. He? En meer jaren, zeg maar, krijgt een meter van de moeder. En ik sloeg dat gade, ik denk, dan moest die webcam heen kennen. Oh, en dan mag het liefst nestje in allemaal wezen. Ja. En dat wil je hem filmen. Ja, voorzichtig. Ja, zo. Ja, hij zit op nestje. Nee. Maar dat kabeltje en een webcam ga ik het hele proces filmen. En dan geef je nou naar binnen, want toen was dus dat listerke te lang verstoord. Ja. Juster, toen kwam voor het eerst dat snaveltje daar er allemaal van het neerst uit. Ja, dan smelt je. Dus het doet jou wel wat? Ja. Dat zei ze dan wel. Hè? Als je mensen leert kennen, ga je in de natuur wel wennen. het had iets, ja. Kun je dat uitlezen? De eerlijkheid. De natuur is hier en eerlijk. Ja, dat beleef ik er allemaal. Ik heb hier 109
Dat is ook wel mooi. Zo, voordat het man zit dus. Zo. Dat ben beelden. Hè? En dan mooi dichtbij. Zo. Je was je hier al innig? Ja, ik ben hier alleen. Altijd al zo west? Ja, dan kun je er wel nog letten waar je wil. Hè? Nee. Maar thuis ik even. Waar ga ik hem nog van thuis? Best. Ja? 2-3 rikkeltjes. Want je vraagt is waar die microfoon afvalt. Nou voor. Dit ben je jou? Dat had ik in 2008 had ik dat zong. Op een concertboom van André Hazes. Walk on. En dat is hobby. Dat weer een eenmalig moment. Hè. Dus je zong ik nog? Nou, soms. Maar ja. Hoi. Ja. Ja, tomme. Ze ben als een tomme. De punt van de tomme zag eruit. Ja. En dat maakt een zanglijster worden. Ja. Ben het dan ik een beetje jouw mensjes? Ja. Het nestje zit wel onder bewaking. Hè? Jo bent het alziend oog. Jo had met Justijn. En hij zag dat het goed was. Snapt? Ja. And you never walk alone. You never walk alone.